het jere gewoon ha. Kijk, dat in de pennen weg. Maar deze pennen ga ik het scheuren. Hier op deze hoeken. Oh, er is dus hier in deze papierbak van. Ebele, wat voor kleur wie? Wie de reet, wit of blauw? Reet, wit of blauw? Ik had toch net over een vlaggen? Nee, dat weet ik wel, maar hiet een kleur of wat wit gewoon wit? Hokkerkleuter had een wit papiertje. 2 keer hier, hè? Giel? Oh! Nou maar oppassen, mensen. Giel. Wit papiertje. Aha! Hier zult wel. Ebele, wij zijn stom uit de handen. Kloek van mijn spullen, dit ga ik eier oprijden. Ik moet een wit papiertje gaan, anders dan weten we net wat we heen moeten. Voor de televisiereportage, joh. Het is een wit papier, het had dus een witte kleur. Hast je het, jongen? Ja, hallo, een wit papierkast, alle papieren bij wit. Wat is dit? Witte tornado? Nee, een wit papiertje. Daar staat het adres op. Dat zijn hennematten. Mol, alle kikkers in de kroren. Nee, geen kikkers. Een wit papier. Hey? Nou, eerst maar we maar even mijn marziekje, hè? Ziet er nou alleen nog een adres op? Of... Ja. Blauwe pen. Oh, wat stom. Oh, jongens, wat stom, wat stom, wat stom. Ik had verklauw in de bossen dingen. Ja! Ja! Ja, ik ga hem. Ik ga het voor, jongens, het briefje. Hé, Oebel, ik is mij te kleren, jong, kom maar. Hé, maar hoe maar het dan met deze brut? Het ligt je wel een slagveld. Oeh, ik moet naar de radiostudio. Muziek is als die in. Appie, dan roemers de brut maar op. Want dit ken je ze net. En ik wil je zo gauw mogelijk netjes aan. Wat denk je, Mol? Appie, wat later hier, wat later daar. Denk je een bolzijder? Nou. Aanvallen! Ja, microfoon. Van Studio F. Ja, zit ik erin? Ja, Jer. Ja, je zit live in de uitsturing. Ja, Ja, Kieke, mooi. mijn Mieke. Ja, Ja, Kieke, rechtstreeks. Kieke, mijn Mieke. Ja. Nou, Maar- Oorzinga. Ja, Vertel eens. Nou. Wat sjoggejo? ja, nou ja, Joffrey, ze krijgen een beschroeving die jaar van dat we benen. Nou, kijk wel even waar. Ja, we zitten hier aan de sletskant en voor u zit er hier in. Ja, er zit hier in. Die zit hier gewoon in de sleet, zeg maar zitten. En die kan er mee uitkomen. Zit er een in? Ja, dat zei ik. Dat zei ik toch? Ja, Oh. Hoe waar hij het nou? zaken, de ijzieker. Hij zou even een kansje bereiken, maar ja, hij wordt wat ouder en de koer net door de sleet verzeld. Hij nam een oorlog en de meenemers in Belen. Maar je zoen eens jou om jou even omschreeuwen, net weer? Nou ja, zusje. Nou ja, goed, ik zoek een zwarte blabbersleet, maar je man en maar een bed op. Die zit onder de blabbers. Ik kan hij niet met de wal opkroepen. Oh, je bent aan het ijziekjen. Ja, nice werk, hè. Ja, dat doen we altijd, hè. Misschien je met de rijden wat we rijden kennen. Maar door nou meer die verrekte boeren alles zo smots, nou. Ja, jongen. Ja, ik help je wel. Wacht even. Nou, Mieke, ik moet zaak even helpen, want dan is het zo. Nou, best mensen in Jerre, gewoon mensen ha alles oer voor de graaide vogels. Ja, dat is mooi. Nou, als ik jou om jou in beschreeuwen willen, dan kun je u skilje op nummer 01 excuus
Als je Ekjo om jou een beschrijven willen, dan kan je ons bellen op nummer 052 0123 122. En dan nou eerst een muziekje. Ja. Jean. Je hebt het nou betalen van Oebel en Ebelen. Het betalen van Mieke. Ja, ik ken ik meen allereerst leiden, ja. Mieke, als die ijsziekers nog bij belje, net opnemen. Nee. Je bent alleen maar uit de publiciteit, maar wel de aaien met het loon hebben. Zo kan je net te vertrouwen. Lid ze maar bellen naar Radio Mercurius of nee, mijn partner Omroep Friesland, die Erik Eineman van Brekking, of hoe heet die man? Misschien dat hij zo gek binnen om ze TT aan. Maar dat ken je net vanzelfs. Maar ze toch onnaiswaardig. Ze hel je ze er nou net uit? En dat Joosto. Eens een dief, altijd een dief. Denk toch dat mensen die in maart aan in het loon hebben, dat ze dat in april net meer doen. Ja, dat leeuw ik, ja. Als ze dat nou mij maar opraad hadden, dan denk ik dat ze haar daar aan horen. Mieke, wat wist toe een beetje van een grote mensenwereld? Denkst toe nou echt dat er een aai is in bloed? Dus, er komen geen ijsziekers in uw programma. Die man die bemoeit me werkelijk overal mee. En dit keer had er net gelijk. Wacht je. Zo, beste meesten. Het wordt tijd voor een noffelijk stukje muziek. En dat dragen we op aan alle ijsziekers die op dit stuit in de grijde rennen met hun stokken en hun nestbeschermers om alle nesten te beschermen, zien de meermachines en zien het vee. Hier komt het. Zo, dat blijft toch. Appie kerel, wat lebest werk gevaarlijk. Die... Ja, oh, Chris. Dat mag nooit meer op. Dat moet kennen, ja. Dit ken best. Kan nog niet sauber. Dat is het net. Vol alle kikkers in de grote appie. Wat is je van leven? Oprijden hier waar praat. Net opbrekken. Alle protters in de goorten. Alle protters in de goorten. Hé? Alle protters in de goten. Goedemiddag. Goeiedag. Ben je hier bij de omring? Klopt. In de beheerder Drik. Daar zou ik wel graag mee praten, volgens je. Ja, die staat al op je te wachten. Hier achter bij het gebouw bij de containerbakken. Meneer Noorder. Hey, is dit een weesbreger of zo, of net? Ja, klopt. Kunnen we erop springen? Altijd. Hoe Ja, dat vertel ik nooit aan mannen. Dat schrikken de mannen altijd zo. Kan wij wel hoor. Ja, nee, doe het net. Doe het nooit. Zo doet het net.
direct maar aan, hè? Ben je de beheerder? Ja, kom maar verder. Ah, we winnen. Ja, ga hem vol. Oké. Wie hakje omhoog. Goeie. Meneer Ebelen. Aan een order, goeie. Goeie. Oebelen. Aan een order, oefenen. Ik moet Goeie. even de kloot instellen. Nou, maar even zeggen. Maar toch een beetje goed, no? Ja, oh, ja, maar mooi met die rotzooi hier een beetje voor Wacht doen. even. Ja? Hey, Wacht Oebelen, ik even. ben er klaar voor. Ja. Zo. Ik haast. Lopen. Draaien. Ja? Hier. Kenner? Actie. Norder, omringen, wat budget dat? Wij zamelen afval in en wij zien daar een goede bestemming voor. Dus omringen is roen en rin is loop, dus het is kringloop is Hollands vertaald. Oh. Maar wat doe je dan? Ik zou heel net zo volle leven, jij hier. Ik bedoel... De mensen komen hier met alle soorten afval en wij zeggen als beheerder, jongen, dat maakt daarin en dat maakt daarin. Want er wordt er een goede bestemming voor zieken. Want het maakt net al op een grote bult. Dat Fries gewoon hartstikke smarig, dat willen we net. En waar gaat dat spul dan heen, hè? Nou, dat is het hier, dat je het hout en dat om hier kan stoken we het op. Maar banken er wat moois van maken. Vlotten of wat oors. En je hebt er asbest, nou dat is hartstikke gevaarlijk. Dat gaan we in de groen stappen. Dat mag nooit weer komen. Green afval, daar maken ze compost van. En glas, daar maken ze het glas van. Voor frisdranken, voor bieren, dat soort dingen. Ja. Dus het hout dat maakt bijvoorbeeld in die bak en... nou ja, oren werd de bordjes bij staan en dan moet datzelfde ik inkomen. Ja, daar moet ze goed op letten. En daarom ben ik hier beheerder. Ik moet een beetje streng zijn naar de meeste taal, want opletten. Daarin gooien wat het opsteert. En net stiekem ergens oors in gooien, dat willen we net. No? En een blik verven, dat kan ik al in gooien? Nee, blikstenen, dat verven gewoon ik apart. Dat zullen we beleven. Dat kan net. En de blikjes, we moeten het skeren en de blikjes komen door de ijzer. Blikjes? Ja, zeker. Dat brengt geld op. Blikjes? Soms cent een kilo. Echt weer. Ja, maar als je dan zelfs al een gevaarlijke stoffen hebt, asbest, neutronenbom en zo. Een neutronenbom die we hier net hebben. Maar asbest, je kunt zien, dat zit hier die container. Die verpakken we goed. En nog een keer goed verpakken. En dan gaat het naar de hosken. En dan komt het in een diep gat. En dan komt de groene. En daar vinden we het net slim. Vergeet dat dan wel? Er zijn bepaalde dingen die zijn gevaarlijk. En die willen we nooit weer in het milieu waarom hebben, s'nachts wel. Dus we hebben een gat maken, daar zit een groot doek in. En dan in dat doek gooien we dat spul en dan gooien we de groen doorheen. Want we willen nooit weer waarom hebben in het milieu. Dus we bedobben dat. Dat is een van de weinige dingen die we bedobben. En het tuinafval, wat baat daarmee? Nou, je hebben al hier bij hem thuis een groen in een container. En met al het groen in een spul in. En dat komt hier in een container. En dan brengen we het naar een verwerking. We nemen dat een compost. En dan we compost van maken. En dat kunnen we door de tuin krijgen. Om 14 dagen, dan zie je hem al hier in de kranten. Compostactie. En dan moet je hem erheen met een auto zien. En dan krijg je hem, waar je vroeger als tuinafval voortgooien, kan je hem als compost veranderen op de tuin. Dat afval, dat levert dus aardig wat geld op. Nou, het kost het geld. Oh. Het kost het de burger geld. En wij kunnen ervan bestaan. Ja, het is dus werk. En afval is inderdaad een soort geldwerk. En wij maken ervoor zwaar om het goed te plak te krijgen. En daarom scheiden we de boeren al in. Je kan het zien. We houden alles apart. En die bonden daar bijvoorbeeld. Hè. Weet je wat we daar voor maken? Dan maken we mooie matjes onder. Dat we bij een skommelie. En als ze donder eraan, voor alle eraan, dan doen ze hun net zeer. En dat doen we dus mooie bandjes. En daarom, zuster. Komt altijd weer om. Ja, geweldig. Hè? Ja, bleekstenen. Ja, absoluut. Maar je maakt je de vrouw dus beter. Wij maken de vrouw beter. Ja. Friesland hebben we skiën, dat kun je zien. Nergens zul je met rotzooi. We rommen alles op. Dus alle afval, dat komt hier te lonen. Dat van Ebelen, van Oerbelen, van Van der Baan, van Mieke, van Appie, alle jaren. Als ze hier komen, dan zetten ze direct in de goede bak. Maar mensen die dat net doen, daar hebben we ook een oplossing voor. En als je dan op een haske zust, zust een hele grote bult. En daarnaast is een fabriek. En die fabriek die verwerkt verschrikkelijk miljoenen kilo's afval. En wat doen we daarmee? We halen daar het papier uit, we halen daar het plastic uit, we halen daar de metalen uit. En we maken energie ervan. Dus het is ook omring, ook kringloop. Dat maakt je zien. Je komt er maar eens een keer in orde hask. Geweldig. Wat wel. Mooi ja. Nou, reclamegoed. Rekkentje verzels. Ja. Oh, kaartje. Afzetkaart. Studio F, de directeur en alle oren. Ik ben een echte fan van Studio F. Ik ben gek op al je frisse programma's. En de speciale groetnis onder de directeur. Grietje. Oh,
Eerste Rieke. Geweldig land. Mooi bergen. Hebben we in Friesland net. In de bergen dan kun je rennen, skiën, langlopen, jongen zelfs, hè. Jodelen. Jodelautie. Jolautie, jololen, jolautie. Jolaurie, wat die jolaurie, wat dat pardon. Jolaurie, wat de jolaurie, wat de bom. Ha, jolaurie, wat jolaurie, wat de bom. Hé jongens, niet in die containers. Kom op, eruit. Kom hier even. Laat dat werk nog maar even lezen. Kom. Wat is er? Ja, wat hast du nog in je? Kom maar even op een stoel, even achter de microfoon. Ik? Maar toch even een toneelstukje. Ik heb ook in Beller. Ik heb ook in Beller. Wat is dat? Nee, maar nee, Mieke. Beste harkers. Hier vanuit Studio F heb ik contact met Noorwegen. Hier is Kieke, met Mieke. We praten met Björn Christensen uit Noorwegen. Hij wennet er, hij is daar trouwd met een Frieske vrouw. En hij wennet er prachtig. Björn, ja, kom er maar in. Vertel, hoe shot het er daar uit? Ja, ik ben Björn. Björn ben ik, Christensen. Ik wen je op een berg in Noorwegen. Ik wen op een berg en ik zag uit over het wetter van een fjordturen. Ik zag uilen lezen in de fjorden en ik zag walvisken zwemmen. Daar zitten jagers op. Daar zitten jagers op. En het bloed, het wetter, dat kleurt gewoon red van het bloed. Het is al je bloed. Het bloed spat omheen bij de fjord, bij de bergen op. En dat is het reed. Het red van een Noorse vlag. Met een Noor al je greuskop binnen. En dat is mooi. En ik zo witte sneeuw. Dat ben al je kleuren. En de meisken, ik houd je saf van de meisken. Want ze binnen zo goed. Als knekkenbreud. Ja, dank u wel, Björn Christensen vanuit Noorwegen. Dank u wel, ja, voor het beschreeuwen van jouw omjouwing. Dan nou weer muziek. Dank u wel, Abby. Dank u wel. Mieke. Maar ze zijn eerlijk voor op het vuilstwaard. Ja, Daapie, gaan mensen samen voortsmieten nou ben ik eens benijd wat jij erop stiert. Geheime informatie van de regering was me regelen. AIVD of zo wat in. Of klassieke muziek. Nou ja, we zullen het zo weten. En wat volume erbij. Nou komt er. Naar de oude en gaan met elkaar. Jodelee, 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 jodelee. Waar van je me? Het is kostelijke muziek opzet. Het is bijzondere jodelmuziek. Ken je dat? Uit de eerste riek. Jodelo,